Nacht. Sigarettenrook kringelt uit een raam. Een fietser trekt een spoor van stilte. Zie je? De straten vergeten hoe ze heten. De regen is opgehouden de wereld water te geven. Ik vlieg boven de duizend huizen waar ik woonde. Duik koppeltje door een gedachte en vraagt de geluiden van de dag nog even te wachten. Regen is genadeloos voor versgeknipte kapsels, witte jurken worden smoeselig gespat, kale plekken op hoofden langzaam zichtbaar vanuit bovenramen in de stad, geur van gras. Glimmend asfalt. Mama niet zo snel, hijgt een meisje van een jaar of acht. Onder afdaken hangen, klamme jassen. Schoen glijdt uit over een stuk plastic. Bellen ploppen in de gracht. Dit is waar je woonde. Deze straat, waar huizen aan elkaar geplakt, als natte pakken melk. Hier ging je linksom langs de Turk voor brood. Terug over de brug. Langs de trambaan zijpelt water in de goot. Nacht. Sigarettenrook kringelt uit een raam. Een fietser trekt een spoor van stilte. Zie je? De straten vergeten hoe ze heten. De regen is opgehouden de wereld water te geven. Ik vlieg boven de duizend huizen waar ik woonde. Duik koppeltje door een gedachte en vraag de geluiden van de dag nog even te wachten. Regen is genadeloos voor vestgeknipte kapsels. Witte jurken worden smoeselig gespat, kale plekken op hoofden langzaam zichtbaar. Vanuit bovenramen in de stad. Geur van gras, glimmend asfalt. Mama niet zo snel, heigt een meisje van een jaar of acht. Onder afdaken hangen, klamme jassen. Schoen glijdt uit over een stuk plastic. Bellen ploppen in de gracht. Dit is waar je woonde. Deze straat, waar huizen aan elkaar geplakt, als natte pakken melk. Hier ging je linksom langs de Turk voor brood. Terug over de brug. Langs de trambaan zijpelt water in de goot.